5 woorden is ofwel te weinig ofwel te veel. Ik ging zeggen Brecht Evens, striptekenaar, Haslaar, Parijzenaar. Ongeveer. Deze zomer ben ik aan het werken aan een heel complexe tekening. Dus daar gaat mijn juli en mijn augustus waarschijnlijk aan besteed worden. Dat is die daar op de muur hangt. En daar is nog een hele hoop detail aan toe te voegen. Ze noemen het een fresco, maar zeg maar een grote tekening voor de 40ste verjaardag van mijn Franse uitgever hier. Maar daarna wil ik terug werken aan mijn stripboek waar ik al jaren aan bezig ben, sinds eind 2014 of zo. Daar heb ik nog veel werk aan. En dat wordt mijn grootste, meest ambitieuze boek tot nu toe. En, als ik eraan denk hoeveel werk ik nog heb en op hoeveel tijd ik het wil doen, dan slaap ik minder goed. Zolang ik me kan herinneren teken ik en ook altijd al strips. Als ik jonger was, zagen die er meer uit als wat je je voorstelt bij strips. Dus kadertjes en tekstballonnen en zo. Tot in kunstschool, waar ze wat hebben gewerkt aan mijn reflexen. Mij wat afgebroken en terug opgebouwd. Maar ik ben wel strip blijven doen. Maar dan op een vrijere manier, zeg maar. Meestal zonder kaders, zeker geen tekstballonnen. Geschilderd, proberen veel meer te vertellen in één beeld. Daar word ik nu meer mee geassocieerd. Dus mijn strips zien er niet per se uit als typische strips. Dus heel veel kleur, is heel geschilderd en misschien de verhalen zijn ook wat atypisch. Als je me echt vraagt waar ben ik het meeste trots op, dan is dat altijd een nog onverwezenlijkte verwezenlijking. Dus is dat bijna altijd het project waar ik aan bezig ben. Want het boek wat nog niet af is, kunt u nog van voorstellen dat het het beste boek ooit wordt. Limburg dat is mijn eerste 18 jaar. Het hele platform waarop mijn wereldbeeld gebaseerd is, dat is allemaal Limburg met zijn Limburgse aspecten. Dus is dat nu mijn inspiratie? Word ik nu wakker en denk ik van, Neerpelt, daar ga ik een boek over maken? Waarschijnlijk niet, maar ik ontsnap er niet aan. Ik ben gevormd door Limburg, dus ongetwijfeld zijpelt dat door in mijn boek.